Aan het begin van de dag krijgen de leerlingen voor het eerst uitlezen over het project en wat het voor haar budget. En dat is net vaneerd, want wat Dwarsemus inhoudt is nog net voor Eltsen niet duidelijk. Het beter, volgens mij, voor het milieu. Ik weet het niet. Weet ik eigenlijk ook net. Dat het net volle verbruikt en dat het goed voor het milieu is. De squalering van het fundament vindt het wichtig dat Ben haar een bewust binnen dat de verhoud verhoort. De kern is natuurlijk dat de energievoorzieningen belangrijk zijn voor de Ben in de toekomst. En de fossiele brandstoffen, die zijn natuurlijk beperkt. En ik denk dat we daar dus Ben, dus van 4 hier tot 12 bij ons op squallen zitten, dat we die op voorbereiden moeten dat ze daarmee aan de slag gingen. Het project is betocht door het Dwarsemusbedrijf E-Kwadraat en Friesland Zon. Zij bieden zonnepanelen van lease aan bij gelijkskwallen, boeren en zorginstellings. Voor deze partijen is aanschaf van panelen vaak een te grote investering. Maar de belutsen bedrijven zoeken meer mogelijkheden, vooral op squallen. Wij zeggen, ja, maar dat alleen een financieringsmodel wijzen en net alleen een zonnepaneel, maar je leest meer kansen. Nou, wat is het mooi om die meer kansen te benutten en daarin duurzame energie zien te laten van wat het daarin houdt. Dus ze zijn een beetje achter de schermen van duurzame energie. Het onderwijsprogramma is bedoeld voor de boppenbouw van de basisscholen. Hij richt het hem vooral op de techniek van alternatieve energie en alles wat er maar te krijgen had. Dat is vanzelfs mooi naam. Techniek is toch vaak wel een beetje een onderschoon kind op een squallen. Dus ja, dan is dit een uitgelezen mogelijkheid denk ik om ons te profileren met techniek, met zonne-energie. Voor een enkele leerling is het idee na 1 dag al duidelijk. Zinnen ga ik het nooit op. En we gaan nou zonnepanelen op het dak en om elektriciteit te besparen.